Dominee Maarten Boersema van Blije Holwert had het kerkgemeenschap de laatste jaren op tal van foto's vastlijn. De expositie Blije Kerk is onderdeel van het culturele haardstadproject Sense of Place. De foto-expositie van de dwarpsdominee is goed uiteenzet. Sinds het begin van mijn predikantschap ben ik foto's gaan nemen als ik ergens in een kerk voor het eerst kwam. En die foto's maakte ik dan tijdens de collecte. Ja, met vol in beeld de kansel en daarachter dan de gemeente. Nou, die foto's zijn hier bij elkaar gebracht op een groot kanseldoek. En daar zie je zo'n 45 van dat soort kanselfoto's. Boersema had net alleen nog een beeld geschetst van het kerkenvolk, maar ook van de dwarpsgemeenschap. Hij had in de oranje jaren een aardig beeld gekregen van Blija en Sini-wenners. Een hechte gemeenschap. Ze zeggen wat ze doen. En ze doen wat ze zeggen, dus woord is woord. Er wordt ook veel naar elkaar omgezien. Nou, dat is soms positief, soms kan het ook benauwend zijn. Maar we hebben het wel in de afgelopen jaren ook wel eens iets heel moois gezien. Dus een hele hechte gemeenschap.